De Nederlandse inlichtingendienst AIVD werpt studenten om aan inlichtingen te komen. Volgens het AD zoekt de geheime dienst studenten die informatie willen geven over bijvoorbeeld krakersbijeenkomsten of studentenprotesten. We vroegen studenten van de Hogeschool Windesheim in Zwolle wat zij hiervan vinden. Stel dat de AIVD contact met jou zou opnemen, wat zou je daarvan vinden? Ze mogen natuurlijk altijd contact opnemen, maar ik voel me niet echt bereid. Ik vind mezelf niet bereid om daar enige medewerking aan te verlenen. Ik vind het een beetje raar. Apart. Apart dat zo'n instantie contact met mij zou willen opnemen. Ja. Ik zou me ten eerste geëerd voelen. Dat ten eerste, maar dan wil ik ook wel graag weten waar het over gaat. En als ik er niks aan kan leveren, dan ben ik ook wel gelijk klaar met ze. Het is niet zo dat ik mij nou laat overhalen. Nou, ik denk dat ik het wel een beetje raar zou vinden. Toch wel een beetje spannend. Ik zou niet zomaar alles zeggen, denk ik. Spionage-expert Roger Vleugels vertelt. Het is voor mij geen verrassing dat de AIVD studenten probeert te werven. Of ik het vind kunnen? Nee, het gaat om een kwetsbare groep. Zou je het doen als je er geld voor zou krijgen? Nou ja, dat zou misschien uit financieel oogpunt voor een studenteninkomen wel interessant wezen. Maar dat is denk ik precies waar ze studenten op willen chanteren, eigenlijk natuurlijk geld. Ja, ik zou het zelf natuurlijk niet doen, maar als ik kijk naar andere studenten die het wel heel moeilijk hebben. Ik zou eigenlijk misschien nog wel begrijpen dat ze het geld aannemen en misschien wat informatie verstrekken, ja. Er zijn mensen die dat doen. Ik geloof natuurlijk hoeveel het is, maar in de studententijd, ja, heb je toch geld nodig? Als het een heel goed aanbod is, waarom niet? Als ik zoiets kan bieden, dan zou ik het ook graag aannemen, want geld is altijd prettig. En informatie is voor mij niet duur.